de notre Seigneur Jésus. We begroeten u in de naam van onze Heer Jezus. Nous allons lire les Écritures dans le livre de Job au chapitre 26. Dus we zijn in het boek van Job, hoofdstuk 26. Nous lisons dans le nom précieux et glorieux de notre Seigneur Jésus. We lezen in de naam van onze Heer Jezus. Comme tu sais bien venir en aide à la faiblesse, comme tu prêtes secours aux bras sans force, quel bon conseil tu donnes à celui qui manque d'intelligence. Quelle abondance de sagesse tu fais paraître. À qui s'adressent tes paroles? Et qui est-ce qui t'inspire? Devant Dieu, les ombres tremblent au-dessous des eaux et de leurs habitants. Devant lui, le séjour de mort est nu, l'abîme n'a point de voile. Il étend le septentrion sur le vide, il suspend la terre sur le néant. Il renforce les eaux dans ses nuages, et les nuages n'éclatent pas sous leur poids. Il couvre la face de son trône, il répand sur lui sa nuée. Il trace un cercle à la surface des eaux, comme limite entre la lumière et les ténèbres. Les colonnes du ciel s'ébranlent et s'étonnent à sa menace. Par sa force, il soulève la mer, par son intelligence, il emprise l'orgueil. Son souffle donne au ciel la sérénité, sa main transperce le serpent fuyard. Ce sont là les bords de ses voies, et c'est le bruit léger qui nous en parvient. Mais qui entendra le tonnerre de sa puissance? Maar Job antwoordde en zei: Hoe heb je hem geholpen die geen kracht heeft, en de arm verlost die geen macht heeft? Hoe heb jij hem raad gegeven die geen wijsheid had? En hoe heb jij hem wijsheid in overvloed bekendgemaakt? Aan wie heb je zulke woorden bekendgemaakt? En wiens geest is van jou uitgegaan? De gestorvenen zullen opnieuw geboren worden, van onder de wateren en de bewoners daarvan. Het graf is naakt voor hem, en er is geen bedekking voor het verderf. Hij strekt het noorden uit over het ledige. Hij hangt de aarde op aan het niets. Hij bindt het water in zijn wolken, toch scheurt de wolk daaronder niet. Hij bedekt de aanblik van zijn troon. Hij spreidt zijn wolk erover uit. Hij heeft een begrenzing afgetekend over het wateroppervlak, tot aan de grens tussen het licht en de duisternis. De pilaren van de hemel sidderen en zijn verbijsterd vanwege zijn bestraffing. Door zijn kracht heeft hij de zee opgezweept en door zijn inzicht heeft hij zich hoogmoedig neergeslagen. Door zijn geest kreeg de hemel schoonheid. Zijn hand heeft de snelle slang doorboord. Zie, dit zijn nog maar de uiteinden van zijn wegen. Wat hebben wij slechts een fluisterend woord van hem gehoord? Wie zou dan de donder van zijn kracht kunnen begrijpen? Que Dieu bénisse la lecture de sa parole. Dat de Heer de lectuur van zijn woord zegent. Et notre prière est que le Seigneur is dat de Heer nous donne l'explication de ons ces een choses. uitleg zal geven van deze dingen. Job répond à son ami Die beantwoordt zijn vriend eigenlijk. qui voulait démontrer Die wilde laten zien que Job était pécheur, dat Job eigenlijk een zondaar is. que Job était dans la faiblesse, Job eigenlijk in de zwakte is. et ce qui lui arrivait Dat wat hem overkwam, était la conséquence dat eigenlijk het gevolg de was sa vie van zijn leven dans le péché. in de zonde. Et c'est comme ça que nous nous sommes dit En zo hebben wij ons gezegd que la plupart dat voor het grootste de deel ceux qui van zij die bidden, dus de meeste van dès hen, que le malheur arrive à quelqu'un, vanaf dat er iets slechts overkomt, ils pensent d'abord dan denken ze eerst que l'homme est fautif, dat de persoon in de fout is, que l'homme dat de persoon est dans le péché. in de zonde is. Et c'est comme ça que nous En nous het sommes is dit, zo dat wij ons gezegd hebben. ça paraît Het lijkt être juste,
juist te zijn. Parce que nous savons Want wij weten qu'au commencement, dat er in het begin tout allait bien. alles goed ging. L'homme avait le De pouvoir, mens had de macht. il dominait sur Hij toutes domineerde choses. over alles. Et ce qu'il plantait, En alles wat hij plantte, la terre lui donnait le de fruit. aarde gaf hem het fruit daarvan. Tout lui réussissait. Alles lukte. Au commencement, In het begin il n'y avait point d'échec. was er geen mislukking. Adam Adam ne connaissait pas l'échec. kende geen mislukking. Il ne connaissait pas la difficulté. Hij kende niet de moeilijkheden. Il ne connaissait pas la Hij maladie. kende de ziekte niet. Pourquoi? Waarom? Parce qu'il était Omdat hij en communion avec son nog Dieu. in gemeenschap was met zijn God. Quand Adam a péché, Wanneer Adam zonde, c'est là où les problèmes het ont is commencé. daar dat de problemen begonnen zijn. D'abord, Eerst la mort est entrée. is de dood binnengekomen. Or, quand la mort En entre, wanneer de dood er is, on doit mourir dan moet je sterven d'une cause. van een oorzaak. Il faut mourir Je moet sterven d'une maladie, van een ziekte, d'un accident. van een ongeluk. Donc, il y a toujours une Dus cause er is altijd een qui va oorzaak t'amener à la mort. die jou tot de dood zal Donc, nous brengen. comprenons Dus we begrijpen qu'avec le péché, dat met de zonde, c'est là où les het maladies is daar dat de ziektes ont commencé. begonnen zijn. C'est là où Het is daar les difficultés ont waar de commencé. moeilijkheden begonnen zijn. Et c'est comme ça que le En Seigneur het is dit à door dat de Adam, Heer gaat zeggen tegen tu Adam, vas travailler je gaat werken, à la sueur de ton front. maar je gaat moeten lijden. Souviens-toi, Herinner je quand tu travailles dat wanneer je werkt et que tu es fatigué, en dat je moe bent, comprends que begrijp, tu es encore dans une chair de je péché. zit nog in een lichaam van zonde. Parce que si Adam n'avait pas péché, Want als Adam niet on gezond n'allait pas was, se fatiguer dans le dan travail. zouden wij nooit moe worden van het werk. Mais il devrait pécher. Maar hij moest zondigen. Parce qu'il n'avait pas Als péché, hij niet gezondigd had. je ne sais pas si on serait là. Ik weet niet of jij en ik hier zouden zijn. Vous savez que Weet je dat? dans le jardin In d'Éden, de tijd van Eden, Adam Adam, ne savait pas hij wist qu'il était nu. dat hij naakt was. Et, En, est-ce que vous comprenez? begrijpelijk, Ève aussi. Eva wist het ook. Donc, s'il n'avait pas péché, Als hij niet gezondigd had, il n'aurait pas d'enfant. dan zou hij geen kinderen Il hebben. ne faut pas suivre des Je moet prédications. geen prediking Oh, volgen waarmee je zegt, Dieu avait prévu God had voorzien que Adam puisse réellement engendrer par la parole. door het woord kinderen zou hebben. Ça, ce sont des raisonnements. Dat zijn redeneringen. Un bon raisonnement. Een goede redenering. Parce que vous Want imaginez je beeld je qu'au in commencement, dat er in het begin, quand Dieu wanneer God créa l'homme et la de femme, mens, de man en de vrouw gaat Dieu maken, les bénit. God zegent Il hen. a dit, Hij zei, soyez féconds wees vruchtbaar et remplissez la terre. en vul de aarde eigenlijk. Quand Dieu disait ça, Wanneer God dat zei, ce n'était pas par dat hasard. was niet zomaar. Parce qu'il a vu qu'Adam Want était beau. Adam zag dat, omdat hij zag dat Adam knap was. Adam is Elle knap. est belle. Eva is knap. Multipliez-vous. Vermenigvuldig je. Il savait Hij wist comment est-ce qu'ils allaient se multiplier. hoe ze zich gingen vermenigvuldigen. Voilà pourquoi. En daarom, Quand Ève a été présentée wanneer Eva werd gepresenteerd devant Adam, bij Adam, Adam lui-même dira, Adam zal zelf zeggen, j'ai cherché, ik zocht overal. j'ai cherché, Ik zocht, mais je n'ai pas trouvé. maar ik heb haar niet gevonden. Parce qu'il avait cherché parmi Want les animaux. hij zocht tussen de dieren. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Parmi les animaux. Tussen de dieren. Il a cherché, Hij zocht, mais il n'a pas trouvé. maar hij had niets gevonden. Quand tu vois un homme Wanneer je een man ziet, coucher avec un animal, met een dier ziet slapen, comprends que begrijp dat. cet homme Dat die man, est en train de témoigner hij getuigt qu'il est une bête. dat hij een beest is. Parce que les bêtes Want beesten, couchent avec les bêtes. die gaan slapen of seks hebben met beesten. Parce que quand Adam Want wanneer Adam avait besoin nood had d'un être, van een wezen, on lui a présenté les animaux. dieren werden hem bij hem gebracht. Il a commencé à regarder. En hij keek naar de dieren. Ça, c'est une lionne. Dat is een leeuw. Une lionne, Of een leeuwin. elle est jolie, hein? Een leeuwin is mooi Alors, wanneer ze loopt. quand on va dans le parc, Wanneer je gaat naar het park, On naar prend de des dierentuin, photos. je neemt foto's. ça nous impressionne. We zijn onder de indruk. Hè? Ah, là, regardez. Maar Adam keek. Elle mange maintenant les herbes. Ze eet nu gras. C'est sans problème. Dat is geen probleem. Mais après, Maar daarna, cette lionne deze va leeuwin, chercher la chair. ze gaat vlees zoeken. Pas celui-ci. Deze moet ik niet hebben.
Or, Proverbe dit ceci. En Spreuken zegt, C'est Ecclésiaste plutôt. of Richter, Je crois 3. ik denk 3, Si je ne me trompe pas, verset 16 ou 17. vers 16 of 17. Dit, Hij zegt, les hommes vont s'examiner eux-mêmes. de mensen gaan zichzelf evalueren eigenlijk. Et ils se diront En ze zullen zich zeggen que nous sommes des bêtes. dat we beesten zijn. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen? Eux-mêmes diront Ze zullen zelf nous zeggen sommes des bêtes. dat we beesten zijn. N'est-ce pas qu'il y a des défenseurs des Zijn er animaux? geen mensen die dierenrechten beschermen? Parfois ça nous choque. Soms zijn we onder... Quand on maltraite les hommes, wanneer we mensen gaan... ces défenseurs des animaux, Wanneer we mensen ça mishandelen, les préoccupe pas. die persoon die voor dierenrechten opkomen, ze doet hem niks. Ils défendent les animaux. Maar ze gaan dieren beschermen. Même les animaux que nous mangeons. Zelfs de dieren die wij eten. Vous les savez, non? Dat weet jullie toch? Oh non, mais vous les Maar tuez. jullie doden ze. Ils souffrent. Ze lijden. Mais il faut simplement interdire. Maar je moet gewoon verbieden dat we ze aan doden. Parce que Want ce qui est mauvais, wat slecht c'est de tuer. is om te doden. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Pourquoi? Waarom? Parce qu'ils se disent, Want ze zeggen ze. nous sommes aussi des bêtes Wij comme zijn eux. ook beesten en N'est-ce pas? niet waar? Comme la bête En souffre, omdat het dier of het beest lijdt, ils se mettent à la place de la ze bête. zetten zich in de Pour plaats dire non, van non, ze non, zeggen, non. oh nee. Ah non, on ne doit pas faire souffrir la We bête. moeten het dier niet laten lijden. Oh, nous en Afrique. Maar wij in Afrika, Vous savez comment nous, weet je hoe we, quand nous prenons une poule vivante, wanneer we Vous onze savez kippen comment nemen, weet je hoe we ze doden? hein? On prend parce que les mamans n'aiment pas les sang. De moeders gaan er niet van bloed krijgen. Non, donc tu fais une formule. Ze gaan een formule zoeken. Chauffe l'eau. Ze gaan het water koken. Chauffe l'eau. Ze gaan water koken. Prenne la Ze poule. nemen de kip. Serre bien les ailes. Ze gaan de En de vleugels pattes. aan de voeten bijeen binden. On introduit dans l'eau chaude. En ze doen het in heet water. Vraiment. La poule. Oh, maar Mais tu vas manger. Maar je gaat dit opeten. Si tu avais vraiment Als je pitié, echt medelijden had, tu dois devenir végétarien. dan moet je Là, je vegetariër vais worden. comprendre. Dan ga ik Tu as begrijpen pitié. dat je medelijden C'est hebt. comme ça. Zo is het. Parce que quand le lion t'attrapera dans la forêt ou la savane, Wanneer een leeuw jou in de il savanne va te gaat manger gaat avec vangen, pitié. hij gaat jou niet opeten met Il va medelijden. te tuer Hij lentement. gaat je traag Sans doodnemen. problème. Zonder probleem. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Là-bas, le lion Daar gaat de va leeuw, te tuer hij gaat je verslinden. malgré tes souffrances. Ondanks jouw lijden. Œil pour œil, Oog om oog, dent pour dent. tand op tand. Quand les animaux nous attrapent, Wanneer de dieren ons ils vangen, nous tuent ze doden ons. avec souffrance. Met heel veel lijden. N'est-ce pas? Niet waar? Le boa, quand il te prend, Wanneer hij je neemt, hij gaat zeggen. va te serrer. Hij gaat Tu es je. en train de De slang gaat je burgen. Là, tu te dis, En dan zeg où je. sont les défenseurs Waar des zijn hommes? de mensen die dierenrechten gaan verdedigen? Ça prouve Dat laat zien que l'homme dat de mens se met à la place zich in de plaats zet van het Et dier. l'écriture En de vers démontre que laat zien l'homme dat de va mens s'estimer être aussi une bête. zich ook als een dier gaat beschouwen dan. N'est-ce pas, ils nous apprennent Dat leren ze ons toch aan? que nous descendons Dat we afstaan des singes. van apen. N'est-ce pas? Niet waar? À l'école, Op school j'écris. schrijf ik het op. Et l'homme est descendu Dan schrijf ik op dat de mens des primates. afstamt van primaten. N'est-ce pas? Niet waar? Quand nous arrivons ici, Wanneer we hier aankomen, je déclare ça ik verklaar het étant la folie. als zijn een gekheid. Est-ce que vous comprenez? Niet waar? Vous comprenez la folie de la foi. Begrijpen jullie de gekheid van het geloof? À l'école, Op school j'écris. schrijf ik het op. N'est-ce pas? Niet waar? Faut, on dit, répond à l'insensé. Je moet altijd de C'est pas sa dwaas, folie. de dwaas volgens zijn dwaasheid beantwoorden. Dieu a déclaré God heeft la verklaard science de l'homme dat de wetenschap van comme de étant la mens folie. een gekheid is. Donc quand je suis dans la Dus science, wanneer ik in de wetenschap ben, je réponds dan beantwoord selon ik la folie de la volgens science. de dwaasheid van de wetenschap. N'est-ce pas? Niet waar? Parce que si tu ne le fais pas, Want als je het niet tu ne doet, vas pas aller à la lune. dan ga je niet naar de maan. Est-ce que vous comprenez? Niet waar? Parce que selon la Bible, Want volgens de Bijbel n'est-ce pas? C'est le soleil qui tourne de autour zon die de la terre. rond de aarde Est-ce draait. que vous comprenez? Niet waar? Galilée est mort hein, Galileo is dood. pour ça. Omdat Galilée a regardé. Galileo, oké. Non, non, c'est la terre qui tourne. Het is de aarde die Les draait. gens, De mensen.
Vous sentez que nous tournons? Jullie voelen jullie dat we draaien. C'est le soleil qui tourne. De zon die draait. Donc, on m'a dit non, j'ai utilisé des instruments. Ik heb instrumenten. Je comprends que c'est la terre qui tourne. Dat het de aarde die rond de zon draait. On l'a pris. Ze hebben hem genomen. Il s'est ici. Ze hebben gezegd deze hier. Il veut Hij wil nous troubler. Hij wil ons Maar verwarren. hij We gaan hem. Ze Mais hebben après hem quelques temps, maar na een tijd ils ont compris hadden ze begrepen que la terre tourne autour du dat de soleil. aarde rond de zon draait. Bon. Pourquoi on l'a tué? Maar waarom hebben we hem gedood dan? Parce que les gens croyaient à la De Bible. mensen in de Bijbel geloofden. Ils croyaient à la Bible. Ze geloofden erin. La Bible, De Bijbel. on a dit, Er is soleil, arrête-toi. de zon. C'est que c'est le soleil qui se déplace. Dat wil zeggen dat de zon zich Lune, verplaatst. arrête-toi. Maar On ne stop. peut arrêter que Je celui qui kunt se alleen maar de mensen die déplace. zich verplaatst stoppen. C'est comme nous disons, En daarom nous zeggen ne we, prêchons pas en wij français. prediken niet in het Nederlands. Et ils croyaient que Zij la geloofden Bible c'est le dat de français. Bijbel het Nederlands is. Ils ont dit, oh, Ze hebben gelezen, le soleil, de zon, c'est le soleil qui se het déplace. is de zon die zich verplaatst. Mais si ils Maar nous als- avaient posé la Als ze question, ons de vraag hadden gesteld, bien-aimés, broeders, Galilée est en train de dire Galileo is aan het zeggen que le soleil dat est de zon fixe vast que la staat terre tourne. en dat de aarde eigenlijk rond de zon draait. Nous allons lui dire, We gaan hem zeggen, il a raison. hij heeft gelijk hè. Parce que la terre, Want de aarde c'est l'homme, is de mens, n'est-ce pas? niet waar? Le soleil, De zon c'est Dieu, is God, n'est-ce pas? niet waar? Maintenant, Maar nu, pour que zodat tu puisses je entrer dans les ténèbres, in de duisternis Qu'est-ce qui kunt se gaan, passe? wat moet er gebeuren? c'est quand tu t'éloignes de Dieu. Dat is wanneer je verwijdert van Vous God. comprenez? Begrijp je? C'est pourquoi au Het is daarom commencement, in het begin, quand Adam a wanneer entendu, Adam hoorde, Adam s'est déplacé dans le noir. die ging naar de duisternis en ging zich verstoppen. C'est lui la terre Hij is de aarde qui a fui la die lumière het licht et il est eigenlijk venu verliet dans les en ténèbres. hij Vous ging naar comprenez? de duisternis. On allait leur expliquer. We gingen hen uitleggen dat God de zon is. Galilée, Galileo, même bibliquement, zelfs Bijbels gelezen. il a raison. Hij heeft gelijk. Parce que Dieu ne Want change point. God verandert niet. Dieu demeure dans sa God position. blijft in zijn positie. C'est l'homme. Het is de Quand il mens. se fatigue de Wanneer servir de Dieu, mens moe il wordt trouve hoort des raisons te dienen. Ze pour gaan s'en aller. reden zoeken om weg te gaan. Begrijpen we? Et quand il s'en En va, wanneer ze weggaan, c'est là où il entre dans les het ténèbres. is daar dat ze in de duisternis C'est gaan. pourquoi l'Écriture En dit, daarom zegt de vers, quand tu es en colère, dat wanneer je boos bent, fais attention. pas op. Quand tu es Wanneer je un homme cartésien, tu een vas regarder Cartesiaanse le persoon soleil bent, comme dan ga je ça. naar de zon kijken. Tu dis, oh, le soleil doit se coucher. Ah, de zon moet ondergaan. Est-ce que vous comprenez? Niet waar? Parce qu'on dit, Want we zeggen, quand tu te mets en colère, wanneer je boos wordt, fais gaffe que pas op le soleil se couche dat de zon sur ta ondergaat colère. op jouw woede. En français, In het Nederlands. vous allez attendre, en été, ça va attendre longtemps. In de zon ga je hier lang wachten, want de On va zon coucher vers 22 gaat heures. rond 10 uur 's avonds ondergaan. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Mais à l'Équateur, Maar op de c'est media vers 18 heures. maar rond de evenaar is het rond 6 uur. N'est-ce pas? Niet waar? Donc l'homme s'est dit, Dus daar zeggen we, avant que le soleil voordat ne se de zon couche. ondergaat, dan mag niet boos Et zijn. pourtant nous comprenons. Maar wij begrijpen, Le soleil dont parle la de Bible, zon waar de Bijbel over praat, c'est le soleil de la dat is justice. de zon van de Est-ce rechtvaardigheid. que vous comprenez? Begrijpen we? Quand tu te mets en Wanneer colère, jij boos fais bent, gaffe pas op que la lumière que dat tu as en toi dat jij in jou puisse hebt, se coucher. niet ondergaat. Que tu sois dans les ténèbres. Dat je in de duisternis dat je dan in de duisternis bevindt. Voilà pourquoi nous conseillons les mamans. Daarom gaan we altijd aan vrouwen Les mamans, adviseren, want de le vrouw, soleil se couche de zon rapidement. gaat snel onder. Dès qu'il va. Vanaf dat ze zien. Hé, toi, Maar enfant, jij, regarde ta tête kijk naar jouw hoofd. comme ton Dit père. is je vader. Double péché. Dat is een dubbele zon. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? D'abord, Eerst, tu dénigres la tête du fils dan ben je et du père. het hoofd van de vader en van je zoon aan het uitschelden. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Tu pêches doublement. Dus Un je seul weet péché aan die compte zonde. double. Die zonde gaat dan dubbel tellen. Donc cela voudrait dire Dat wil dan zeggen, simplement, dat wil gewoon zeggen, quand nous sommes en colère, wanneer we boos zijn, que nous fassions dat attention we oppassen de ne pas sortir en dehors de la parole. dat we niet buiten het woord gaan. Parce que le Seigneur Jésus Want de Heer zelf, s'est mis en colère, hij werd zelf ook boos, mais il n'avait pas péché. maar hij heeft niet gezondigd. Il a fouetté
Hij heeft zweepslagen Oh, gegeven. il est méchant. Oh, hij is gemeen. Comment il a fouetté les Hoe heeft gens? hij mensen zweepslagen Comment il gegeven? a Hoe renversé? heeft hij de dingen omvergegooid? Dis-lui, Zeg hem, tu le comprends begrijp je? comme l'histoire Net als de geschiedenis. du grand-père raconte. Dat is het verhaal dat de grootvader je uitlegt. Ou comme les fables de La Of Fontaine. net als de fabeltjes die men uitlegt. Le Seigneur dit, De Heer zegt, ce lieu, deze plaats c'est le temple. is de tempel. Dans le temple, En in de tempel il ne faut pas faire de commerce. moet je geen handel drijven. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Mais eux Maar zij, pensaient ze dachten qu'il parlait de ce dat temple. ze het hadden over die tempel daar. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Et pourtant, il ne parlait pas de ce Ze temple. hadden het niet over die tempel Il daar. a compris que Hij begreep dat si als vous négligez déjà ce als jullie temple, deze tempel al niet vous allez waarderen, négliger le véritable dan gaan temple. jullie de echte de tempel ook niet waarderen. Voilà pourquoi, En daarom, aujourd'hui, vandaag, il continue à chicoter les gens. gaat hij verder Quand met ils de occupent weefvaart. le temple, Wanneer ze de tempel gebruiken om handel te drijven, un jour, op een dag, il va leur dire, gaat hij hen zeggen, détruisez ce temple. vernietig deze Mais il tempel. avait frappé les gens pour ce temple. Maar hij had de mensen geslagen Je voor vais die les tempel. reconstruire dans Ik 3 ga jours. hem in 3 dagen heropbouwen. Nos pères ont fait 46 ans. Dus onze vader hebben 46 jaar gedaan. 3 jours. Jij denkt dat je het in 3 dagen kan doen. Et les disciples, En de apostelen, ils comprirent. ze begrepen. Il ne parlait pas de Hij had het niet over die mais stenen. il parlait de son corps. Hij had het niet over die stenen, maar hij had het over zijn lichaam. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Or, En quand nous croyons, wanneer wij geloven, la Bible de dit, Bijbel zegt, nous faisons wij worden membres een lid du corps de Christ. van het lichaam van Christus. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Voilà pourquoi En l'Écriture daarom dit, zegt de vers, vous êtes les temples. jullie zijn de tempel van de Heilige Geest. Quand les démons viennent, Wanneer de demonen komen, voilà pourquoi Jésus vient avec la chicotte. daarom komt Jezus met Pour les de fouetter. zweep om hen zweep te Comprenez? begrijpen, Pour les chasser. om hen te verjagen, Afin qu'ils te zodat libèrent. hij je kan bevrijden, Pour que le Saint-Esprit zodat de habite en Heilige toi. Geest in jou Et que gaat tu adores Dieu. zijn en dat je de Heer gaat loven. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen? Que là-bas c'était le fouet. Daar ging het over de fysieke zweepslagen. Maintenant c'est le fouet de Maar l'esprit. nu zijn het de spirituele zweepslagen. Donc nous comprenons We begrijpen dus que les difficultés que dat nous de vivons, moeilijkheden die wij leven, les problèmes que de nous vivons, problemen die ons overkomen, c'est à cause du péché. dat komt door de zonde. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Quand l'homme a péché, Wanneer de mens gezondigd had, c'est là où la souffrance a commencé. daar dat het lijden La begon, maladie, de ziekte, la pauvreté, de armoede. les meurtres, Daar zijn de moorden begonnen. les avortements, Daar zijn miskramen, l'impudicité. overspeligheid. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? C'est là. Het is daar. Donc nous comprenons We que begrijpen dat. quand quelqu'un se retrouve Dat wanneer iemand zich bevindt dans une faiblesse, in een zwakheid, nous pouvons we directement kunnen imaginer direct inbeelden que c'est la conséquence du péché. dat het gevolg is van de zonde. N'est-ce pas? Niet waar? Mais pourtant, Maar nochtans, maintenant Jésus, Jezus, il s'est retrouvé hij bevond zich, prisonnier, hij was gevangen. on l'a fouetté, Hij kreeg zweet, on l'a crucifié à la croix. hij werd gekruisigd. Hij werd gekruisigd. Venons avec le même raisonnement, Kom niet met dezelfde redenering. n'est-ce pas? Parce que Want s'il était prince, als hij prins was, voilà pourquoi eux-mêmes ont dit, daarom hebben ze gezegd, s'il est fils de Dieu, als hij de zoon van God is, qu'il descend. dat hij niet naar beneden gaat. Parce que le fils de Dieu Want de zoon van God, ne peut pas mourir. die kan niet sterven aan het kruis. Il ne peut pas Hij souffrir kan comme ça. niet lijden op deze manier. Mais il a souffert. Maar hij leed. Maintenant, quelle est la conclusion? Wat is nu de conclusie? Die we Ouais, trekken? que- Zie je dat? Ce n'est pas Dat het niet charnellement. op een lichamelijke manier is. Parce que si le Seigneur Want als de Heer a souffert heeft geleden, sans péché, zonder de zon eigenlijk, il y a zonder des de zon, moments aussi, dan zijn er ook tu vas momenten, passer des moments difficiles dan zullen momenten dans ta zijn vie. dat jij gaat Sans leven, que tu die jij aies gaat des problèmes overkomen, avec Dieu. zonder dat je een probleem hebt met God. C'est juste pour Het tester is ta alleen foi. maar om jouw geloof te testen. Parce que quand tout va bien, Want wanneer alles goed en gaat, bonne santé, je bent een goede joli, gezondheid, joli, alles is goed. n'est-ce pas? Hm? En dan, Oh, j'aime le Seigneur, ik hou van de Heer. j'aime Jésus, Ik hou van Jezus. j'aime vraiment. Ik hou werk. N'est-ce pas? Niet waar? Là, tu trouves que En dan vind je Jésus est bon, dat Jezus goed is. n'est-ce pas?
Niet waar? Maintenant, quand ta Maar voisine nu, wanneer jouw buurvrouw t'escroque, jou bedriegt, t'insulte, ze schat je uit. tu pars demander ta dette, Je gaat jouw schuld aanvragen. elle t'insulte devant tout le Ze monde. gaat je uitschelden voor iedereen. C'est là où on verra Het is daar dat we zullen si zien la sémence de Dieu est of avec het zaad van God met jou is. C'est à ce moment-là, parce que Het is op dat quand tout moment va bien, wanneer alles goed gaat. tout le monde est enfant de Dieu. Iedereen is kind van God. Tout le monde est croyant. Iedereen is gelovig. Même les païens. Zelfs de ketters. Ils ne volent pas. Ze stelen. Bon, à moins qu'ils soient possédés. Tenzij ze S'il n'est pas possédé, bezeten worden zijn. un païen qui a beaucoup d'argent, Een ketter die veel geld heeft. là, il va dire, Hij gaat zelf je ne zeggen, peux pas me ridiculiser ik kan mezelf niet, pour aller voler. ik kan N'est-ce pas? mezelf niet verschutten om door te stelen, want hij heeft wel genoeg. Même un païen, Zelfs een ketter. quand tout va bien, Wanneer alles goed il is. est gentil. Hij is vriendelijk. Il aide, Hij helpt zelfs. n'est-ce pas? Niet waar? Il soutient. Hij ondersteunt, hij Il helpt. participe. Hij Il gaat meedoen. compatit. Hij heeft compassie. Voilà pourquoi En daarom nous avons des associations hebben wij verenigingen caritatives. die goede doelen, die eigenlijk een goed doel hebben. Parfois là-bas on ne cite même pas le nom de Dieu. Soms gaan ze zelfs niet de naam van God noemen. Est-ce que vous comprenez? Begrijpelijk. C'est parce que tout va bien. Want alles gaat goed. Mais c'est quand tout va Maar mal, het is wanneer alles slecht c'est là gaat. où on va voir Het is daar dat we zullen qui est un zien enfant de Dieu wie een et kind van God qui ne is l'est pas. en wie het niet is. Parce qu'un païen, Want een ketter, quand ça ne va pas, wanneer het niet goed gaat, il va trouver des solutions hij gaat oplossingen vinden pour avoir l'argent. om geld te hebben. Vous allez le voir sur le Je computer. gaat het zien op een computer. Mais qu'est-ce que tu fais sur Waarom le ben je, wat ben je altijd op de computer? Tu ne sais computer? pas. Je weet niet dat. Non. Et pourtant, Maar nogthans, il cherche par quel moyen. hij zoekt een manier om rijk te worden. Quand il trouve qu'il n'est pas assez Wanneer intelligent, hij vindt dat hij niet slim genoeg is, il prend une arme. hij neemt een mes of een wapen. Parce que le voleur à main armée, Een dief die gewapend is. c'est un voleur qui n'a pas beaucoup Het d'intelligence. is een dief die niet slim is eigenlijk. Mais c'est ça. Maar dat is het. Parce que c'est lui qui est intelligent. C'est sur Internet qu'il vole. Maar het is op het internet dat hij gaat Parce qu'il stelen. est intelligent. Omdat hij slim is. Quand tu vois quelqu'un avec une Wanneer arme, iemand ziet met een attaquer, wapen, comprends que c'est il n'est pas allé à l'école. Hij is niet naar school gegaan. Voilà pourquoi. Dat Il is ne daar. trouve pas d'autre Hij heeft solution. geen andere oplossing. C'est que la machette. Het is alleen maar met een machette of met een wapen dat hij kan stelen. S'il était parti à Als hij l'école, naar school was gegaan, il allait te dan voler ging hij eens avec une stelen cravate, met een kraag, costume. met een das en Il kostuum. vient, En hij tu komt, lui ouvres la porte hij avec doet la zelfs de pièce. deur open met heel veel Tu lui donnes moeite. les Je thés, geeft hem zelfs il boit les thés, thee, hij gaat eten op een kalme manier. et il te En présente hij presenteert je le plan du vol. het plan dat hoe hij jou gaat Et ça, stelen. tu regardes, En je tu kijkt, apprécies. je waardeert ze. Wow, wat is goed. Oh, het Ça va, tu signes. je tekent het. Quand il sort, Wanneer hij naar buiten gaat. c'est alors que tu te rends. Het is dan Comment voler? ik ben bestolen. Begrijpen we? Parce qu'il est intelligent. Dat hij slim is. Donc nous comprenons We begrijpen que het. c'est dans des Het moments is dat de in een difficulté. probleem, in momenten van moeilijkheden. Voilà pourquoi. En daarom, Quand Job wanneer Job, a commencé à souffrir, wanneer hij aan het lijden was, sa femme a dit, zijn vrouw zei, Zijn vrouw zei, insulte Dieu schat God uit et meurt. en sterf gewoon. C'est toujours la réaction des femmes. Het is altijd de reactie van Les vrouwen. femmes sont comme ça. Zo zijn vrouwen. Quand il y a des problèmes, Wanneer er problemen zijn. n'est-ce pas? Niet waar? Ce n'est pas en français. Het is niet in het Nederlands dat we het uitleggen. Quand on parle comme ça, Wanneer we zo on commence à regarder. je kijkt zo. Vrouw. Femme, ce n'est pas Vrouw is celle qui est à côté de toi. degene die naast je zit. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Dans l'écriture, dit, Wanneer de vers zegt, voici cette fois-ci, chair de ma chair. lichaam van mijn lichaam. Donc la femme, Dus het c'est ta chair. de vrouw is jouw Est-ce que vous lichaam. comprenez? Begrijp je? Au moment des Op het difficultés, moment ta van chair jouw ira lichaam que gaat tu puisses zeggen voler. dat je gaat stelen. Ta chair Jouw ira lichaam gaat de zeggen pouvoir venger. dat je moet breken. Ta chair va Jouw dire lichaam gaat je de zeggen ne pas obéir à la dat je parole. niet aan het woord moet C'est ça gehoorzamen. ta femme. Dat is jouw vrouw. Ce n'est pas la femme Het is niet de vrouw die que je hier ziet. je ne parle pas de Ik heb het celle-là. niet over die vrouw. Je parle de ta chair. Ik heb het over jouw lichaam. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Voilà pourquoi Daarom, Dieu, pour illustrer cela, om dat te laten zien, c'est un pédagogue. hij is een Il a pedagoog. pris la femme de Hij heeft Job de vrouw van Job pour genomen. dire à Job, Om tegen Job te maudit zeggen, Dieu. schat et God meurt. uit en sterf gewoon. Quand la Bible dit Wanneer de Bijbel zegt qu'Ismaël dat Ismaël est né selon la chair, geboren is volgens het lichaam, qui avait demandé à ce que wie had gevraagd Ismaël dat vienne? Ismaël zou komen? C'est Sarah. Het was Sarah.
Mais Sarah, c'est Maar Sarah, wie is C'est dat? la chair Dat is het d'Abraham. lichaam van Abraham. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Donc nous comprenons Dus we que begrijpen dat. notre chair, Ons lichaam, c'est ça la femme. dat is de Il vrouw ne faut jamais écouter. naar wie je nooit moet luisteren. Mais la femme que tu as Maar de épousée, vrouw die je hebt il faut getrouwd bent, l'écouter. naar haar moet je wel luisteren. Il faut l'écouter. Naar haar moet je luisteren. 50-50. Je vous dis, il faut Ik zeg het je, l'écouter. je moet naar haar luisteren. Parce qu'elle Want zij elle a la maîtrise Zij heeft, de la pratique des choses. zij heeft de dingen onder de knie. Elle n'a pas besoin de trop de théorie. Zij heeft geen theorieën nodig. Nee. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen. Amen. Toi, quand l'enfant Jij, ne va... wanneer het kind... Comment? Tu te sens comment? Maar hoe voel je je? Ah, cool. Moi, c'est comme ça que nous on raisonne. Zo redeneren wij mannen. Mais pas la femme. Maar de vrouw Elle, niet. Wanneer ze ziet, cet enfant. dit kind. Non, non, il y a un, ça ne va pas. Tu vas te poser la question. C'est par magie. Is het door magie of C'est par het is expérience. door ervaring? Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Moïse, Mozes, vous savez que weet je dat? quand on dit il ne faut pas écouter la femme, Wanneer il ze faut pas zeggen je écouter moet la niet femme. luisteren naar je vrouw. Mais il y avait des femmes, Maar er waren vrouwen, des filles, er waren dochters, qui n'avaient pas de frères. die geen broeders hadden. Die geen broers hadden. Moïse n'en avait pas la résolution. Hein. Mozes had niet de L'homme oplossing de van Dieu. man van Moïse. Mozes. Les filles sont venues. De vrouwen zijn gekomen. Moïse, Mozes, tu donnes à chacun l'héritage. je geeft aan ieder een erfenis. Mais nous, on n'a pas de frères. Maar wij hebben geen broers. Si tu nous donnes Als l'héritage, je ons c'est erfenis bien. hebt, Mais quand nous nous marions maar avec wanneer wij quelqu'un, gaan trouwen met iemand, automatiquement nos biens onze goederen, vont aller de l'autre die côté. gaan naar de andere kant. C'est comme ça que Zo is het dat les biens, par exemple, de goederen die des Rubénites van Beniet, vont devenir les biens des Danites. de goederen van Danit gaan worden. Est-ce que c'est ce que vraiment tu veux? Is dat wat je werkelijk wilt? Donc, quand il n'y a pas de fils, Dus wanneer er geen zoon is, nous les filles, wij dochters, nous avons besoin de l'héritage. wij hebben een erfenis nodig. Moïse n'a pas dit, Mozes zei niet, t'as écouté la je femme. moet niet luisteren naar de vrouw. Quand Adam a écouté Wanneer la Adam femme, naar de vrouw le péché luistert, est de entré. zonde is naar binnen gekomen. Est-ce que vous comprenez? Dat zien we. A compris? Hij begreep, C'est ce qu'elles vivent. het is wat ze leven. Elle dit, je Hij vais zei, consulter l'Éternel. Ik Quand ga il naar consulte, de Heere raad nemen. l'Éternel dit, En toen ze zei, God, ça c'est une bonne chose. dat is een goed ding. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we. N'est-ce pas que Sarah Had Sarah niet a demandé à Abraham gevraagd aan de Abraham chasser Ismaël? om Ismaël te verjagen. Mais s'il n'avait pas fait, Maar als hij dat niet had vous gedaan, croyez qu'Isaac allait avoir l'héritage? denk je dat Isaac de erfenis zou krijgen? Ismaël était fort. Ismaël was sterk, hè? On a dit qu'un âne sauvage. Hij was een wilde ezel. Il était fort. Hij was sterk. Il allait prendre Hij l'héritage. ging de erfenis krijgen. Sarah comprend. Sarah had begrepen, Si il reste als hij ici, hier blijft, il y aura des problèmes dan à zullen er problemen zijn. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen? Donc dans le couple, Dus in een koppel, il faut savoir écouter la je femme. moet naar je vrouw luisteren. Mais la femme que nous Maar disons de vrouw, que tu ne dois pas de écouter, vrouw waarvan we zeggen, waarnaar je niet moet ce sont luisteren, tes désirs de la chair. dat zijn de verlangens van jouw lichaam. Tu as la maison. Je bent thuis. Bon, elle aime bien les... Zij houdt veel van Un peu... een beetje. Vous savez, vous savez pourquoi les femmes aiment Weet les je waarom théâtres? een vrouw van theater houdt? Est-ce que vous le savez? Weet je waarom? Les frères. Je pose ça les... Ik Est-ce vertel que de vous savez vrouw. pourquoi les femmes aiment Weet les jullie théâtres? waarom vrouwen van theater houden? Vous savez? Weet jullie het? Vous savez pourquoi? Weet jullie waarom? Non. Nee. Voilà comment vous allez souffrir. Dat is de reden waarom jullie gaan Elle kijken. veut le Ja, théâtre. dat zijn de theater. Elle veut le match. Ja, dat voetbal kijken. Ça commence par là. Daar begint het al. Tu ne parles pas. Je praat niet. Une première fois. Een eerste keer. Deuxième fois. Tweede keer. La finale. De finale. Elle préfère le théâtre. Zij wil liever de theater kijken. Tu regardes. Je kijkt. Moi, je vais faire. Ik zal het doen. Mais tant que tu ne comprends Maar pas pourquoi elle aime ça, zolang je niet begrijpt waarom ze daarvan houdt, ga je problemen hebben. en réalité, In de realiteit, elles aiment ze houden van des choses dingen qui racontent die des histoires verhalen vertellen des gens. van mensen. La réalité de la vie. De realiteit van het leven.
elles sont intéressées Ze zijn daardoor geïnteresseerd par door les choses de dingen qui concernent les autres. die anderen ook waar de anderen ook betrokken in zijn. C'est comme ça que dans Het les is zo théâtres, dat in het theater on vous présente we presenteren des choses qui se passent dans dingen la die zich société. gebeuren in de samenleving. Voilà pourquoi les films Daarom, fiction là, fictiefilms, très peu de femmes aiment ça. heel weinig vrouwen hadden dat. Films de fiction. Parce que c'est Want ze weten, ze vinden, dans les étoiles. Mais c'est pas ça, on n'est pas on est sur la we terre. zijn hier op aarde. Quand tu amènes une Wanneer je een femme vrouw au brengt cinéma, naar de ne va bioscoop, pas regarder ga ça. geen Comment on appelait ça? Style Royal, c'est quoi ça? La guerre des étoiles. Star Wars, ga geen Star Wars kijken. Yeah. Tu pars là-bas. Je gaat naar daar. Ça va se faire après. En daarna, Toi tu es content. Jij bent Oh, blij. elle, maar zij, elle n'y est pas. ze is er niet. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen. Mais si vous allez, Maar als je gaat, on raconte ze une vertellen histoire, een verhaal, n'est-ce pas? niet waar? L'amour entre un homme Een liefde tussen een man, riche een rijke man, avec une femme, met een vrouw. elle sait que ça peut arriver. Overkomen. Ça l'intéresse. Ze is Est-ce que vous comprenez? geïnteresseerd. Begrijp je? Elles aiment les Ze choses houden par van bande. dingen die een verhaal vertellen. Romeo et Juliette. Voilà. Voilà les choses qu'elles aiment. Dat zijn de dingen waar ze van houden. Toi, tu seras là. Jij zal daar zijn. Tous les films que tu regardes, Alle là, films die je kijkt. Rambo, elle sait que Rambo ne existe pas. Bestaat. Un homme qui va tuer tout un clan militaire. Impossible. Onmogelijk. Pour elle, Pour ça haar. ne va pas. Dat gaat niet. Il faut comprendre. Je moet ook begrijpen. Quand tu connais la femme, Wanneer je de vrouw kent, tu vivras en paix avec dan elle. zul je in vrede met haar leven. Parce que c'est la meilleure Dit is chose het beste que ding l'humanité a die eu. mensen heeft gekregen. Est-ce que vous savez? Wisten jullie dat? C'est la meilleure Het chose is het beste ding que l'humanité a dat eu. de mensheid gekregen heeft. Il faut la connaître. Je moet haar kennen. Si tu ne la connais Als pas, je haar niet kent, c'est là où tu auras beaucoup de het is problèmes. daar dat je veel problemen gaat hebben. Tu auras beaucoup de... Elle va peser. Ze gaat zwaar. Même si elle fait des Ook al régimes, doet ze même si elle heeft ze fait des dieet. diètes, Ook al is ze aan het mais sporten. elle va peser sur Maar toi. het gaat op jou Tu geweten. la connais pas. Ja, zwaar zijn, want je kent haar niet. Quand tu la connais, Wanneer je haar kent, tu vivras en paix. dan zul je in vrede leven. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen. Voilà pourquoi En l'Écriture daarom dit zegt de vers que dat les ténèbres de duisternis n'ont pas de voile devant Dieu. geen gordijn heeft voor God. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Quand on parle de ténèbres, Wanneer we het hebben over de duisternis. quand on lit là-bas, les Dat is abîmes, de verderf, de duisternis. généralement on a... Normaal gezien hebben we een beeld van Le Seigneur dit ceci. de Heer zegt. Un homme Een man qui a des problèmes met Dieu, die problemen heeft met het zicht. il est dans Hij is in de duisternis. dans les ténèbres. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Donc les ténèbres, Dus de ce duisternis, sont les hommes dat zijn de mensen qui ne voient point. die niet zien. Est-ce que vous comprenez? Parce qu'on dit que Want er wordt l'aveugle est dans les gezegd ténèbres. dat n'est-ce pas? dat de blinde in de duisternis is, niet waar? Mais maintenant, Maar nu, tu vas comprendre je que gaat begrijpen, quand tu ne sais pas voir les choses de Dieu, dingen van God niet kan zien, tu es un aveugle. dan ben je blind. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Voilà pourquoi quand la Daarom, Bible wanneer dit de que Bijbel zegt, quand Dieu vient, wanneer God komt, il regarde hij les kijkt ténèbres que tu naar de es. duisternis die je bent. Rien n'est caché devant lui. Niks is verborgen voor hem. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Rien n'est caché. Niks is voor hem verborgen. Donc, comme on dit, Zoals we zeggen, la Bible de est à duisternis nu devant Dieu. is eigenlijk naakt voor God. Voilà pourquoi, En daarom, quand tu pêches, wanneer je zondigt, ne cherche pas. zoek niet. Tu viens comme tu sais que tu as péché, mais tu fais En semblant. je doet alsof. Tu ne parles. Dieu sait. God weet al. Voilà pourquoi En l'Écriture. daarom zegt de wet, Parce que Dieu sait. omdat God weet, Tu dois commencer par te je repentir. moet je beginnen met, je moet je bekeren.
Ne corrompt pas ta conscience. Ga niet jouw geweten corrupt maken om te zeggen. Parce qu'il n'y a pas de souci. Er is geen Je vais probleem. prier. Ik ga Je bidden. vais me présenter devant Dieu. Ik ga bij God dit presenteren. Donc rien n'est Dus caché. niks is verborgen. Dieu nous connaît. God kent ons. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we. Il sait. Hij weet. Voilà pourquoi. En daarom, Quand Dieu a donné wanneer God la loi à de Israël, wet aan Israël gaf, c'était pour que dat Israël was zodat Israël puisse appliquer la loi. de wet in praktijk zou kunnen zetten. Mais pourquoi Israël n'a pas appliqué la Maar loi? waarom heeft Israël de wet niet in praktijk gezet? Parce que la loi, Want de wet elle était là pour condamner. was daar om te beoordelen. Est-ce que vous savez? Begrijpen we? Même aujourd'hui, Zelfs vandaag. la loi est là De wet is er pour condamner. om te beoordelen. On entrait dans le supermarché We gingen naar de supermarkt. sans masque, Zonder masker, n'est-ce pas? niet waar? Maintenant, entre sans Maar masque, niet tussen zonder masker. ils vont te le dire poliment. Ga naar binnen zonder Si masker. tu refuses, En ze gaan je vragen. je En ne vais dan pas zeggen, porter. ik wil geen masker C'est la dragen. police qui va Het venir. is de politie die binnen gaat komen. Et quand la police vient, En wanneer de politie binnenkomt, tu auras dan une zal amende. je een boete krijgen. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? La loi est là De wet is daar pour condamner. om te beoordelen. Et quand quelqu'un est dans le Als péché, iemand in de zonde is, la loi ne de vient wet pas komt niet soutenir la om personne qui de est dans le persoon péché. ondersteunen die in de zonde is. La loi vient De wet komt condamner deze persoon l'homme qui est dans le beoordelen péché. die in de zonde, die zich in de zonde bevindt. Si tu as volé, Als je gestolen hebt, la loi ne va pas de wet compatir. gaat geen compassie hebben. Soit tu rembourses, Of je gaat het soit tu teruggeven, fais la prison. of je gaat naar de gevangenis. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Et c'est comme ça que le En Seigneur het a is zo dit, dat de Heer heeft gezegd, quand tu as des problèmes wanneer je problemen avec hebt ton frère, met schuld hebt bij je broeder, arrange-toi zorg ervoor dat je geen pour que probleem vous zal puissiez hebben. terminer cela Zodat je dat kunt opzetten, entre vous deux. kunt eindigen tussen jullie twee. S'il t'amène à la justice, Als hij jou brengt bij het gerecht, c'est fini pour toi. het is gedaan voor jou. On va t'arrêter Ze gaan jou jusqu'à ce arresteren. que tu Totdat rembourses je, le dernier zodat je de laatste n'est-ce cent pas, terugbetaalt. cent que tu vas rendre. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Donc, ces gens, Deze mensen, quand quelqu'un wanneer iemand te trouve jou bevindt dans la faiblesse, in de zwakheid, nous avons deux attitudes. we hebben twee attitudes. Quand tu vois quelqu'un Wanneer je iemand ziet, te condamner, hij is jou aan het beoordelen. comprends simplement. Begrijp Ne te gewoon. fâche pas. Word niet boos. Comprends que Begrijp gewoon c'est un disciple de Moïse. dat hij een apostel is van Mozes. Dat is gewoon, hè? Een discipel van Mozes. C'est les disciples de Het Moïse. zijn de discipelen van Mozes. N'est-ce pas que quand le Seigneur était Wanneer de Heer invité chez Simon le pharisien, bij Simon de Farizeeër werd uitgenodigd, dès qu'une femme pécheresse s'est wanneer entrée, een vrouw was die zonder haar binnen was gekomen, si le Seigneur était als de un Heer prophète, echt profeet est-ce que vous was, voyez? zien we. Ce sont les gens qui Het zijn de condamnent. mensen die beoordelen. Mais le Seigneur Maar de Heer, ne condamnait pas. hij ging niet beoordelen. La femme De adultère vrouw die overspeeld qu'on was, a pris die werd en genomen heeft, flagrant délit en ze d'adultère. werd betrapt terwijl ze haar overspeligheid Donc, beging. ceux qui l'ont amené Dus zij die haar hebben meegenomen, était la preuve dat was het bewijs de son adultère. van haar overspeligheid. Quand le Seigneur, Wanneer de Heer, vous voyez ceux qui étaient Zie je disciples de Moïse, zij die discipelen van Mozes ils waren, ont dit, ze hebben gezegd, selon la loi, volgens de wet, cette femme deze doit vrouw être condamnée. moet beoordeeld worden. Et le Seigneur dira, En de Heer gaat zeggen, qui d'entre vous wie van jullie n'a jamais péché, heeft nog nooit gezondigd? qu'il condamne cette Dat femme. hij deze vrouw gaat beoordelen. Ils sont tous partis, Ze zijn allen weggegaan. n'est-ce pas? Niet waar? Donc on comprend que quand quelqu'un Begrijp vient dat là, iemand komt. toi tu es dans le péché, Jij on bent in comprend de que zonde, lui-même, begrijp? Hij zelf, c'est un péché. hij is een zondaar. Parce qu'il a le même sang que Want toi. hij heeft hetzelfde bloed als La jij. même chair. Hij heeft hetzelfde lichaam als Est-ce que vous jij. voyez? Begrijpen we? Donc voilà pourquoi le Seigneur Daarom de Heer zegt de Heer, femme, vrouw, où sont qui te condamnent? waar zijn zij die jou beoordeelden? Ah, ils sont tous partis. Maar ze zijn allemaal weggegaan. Moi, Ik, je ne viens pas pour ik condamner. kom niet om te beoordelen. Est-ce que vous voyez? Zien we? La De grâce genade ne vient pas komt condamner. niet beoordelen. La grâce De genade vient compatir. komt compassie geven. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Parce que la grâce Want de genade comprend ta begrijpt difficulté. jouw moeilijkheden. Voilà pourquoi le Seigneur Daarom de Heer a pris la chair comme la heeft nôtre het lichaam net als dat van ons genomen. pour vivre Om comme un homme, net als een mens te leven. être tenté comme un homme, Om net als een mens verleid te worden.
comprendre la difficulté de l'homme moeilijkheden van de mens te begrijpen. et l'aider En om die te à s'en helpen. sortir. Om zich uit de problemen te halen. Voilà pourquoi En daarom Job commence à parler gaat Job beginnen des praten nuages. over wolken. Vous savez que le Weet nuage jullie dat de wolk apporte l'eau, water brengt? n'est-ce pas? Niet waar? Mais l'eau, Maar dans water les Écritures, in de versen représente la parole. representeert het woord. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Donc quand quelqu'un Dus wanneer est dans iemand une terre aride, op een droge aarde is, il ne faut pas aller le condamner. je moet hem niet Il gaan faut lui beoordelen. Je apporter moet hem l'eau. het water brengen. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Lui apporter l'eau. Je moet hem het water brengen. Or, il démontre que En ze laten zien, le Seigneur de Heer, fait éclater sa gloire hij sur laat la zijn nuée. glorie op in de wolken. Hij laat die in de wolken zien. Vous savez qu'il prend la nuée pour se Weet je, déplacer, hij gebruikt de wolk om zich te verplaatsen. n'est-ce pas? Niet waar? Il est le même, Hij is dezelfde. hier, Gisteren, aujourd'hui vandaag et éternellement. en voor altijd. Hier, ça pouvait être une nuée comme ça, Kon het een fysiek, mais aujourd'hui een nous savons fysieke que wolk zijn, maar vandaag les weet je, nuées c'est nous les hommes, wij zijn de wolken. que Dieu Waar God, remplit d'eau die God vult met water. pour que nous puissions Zodat we donner aux autres Aan de aussi anderen l'eau de vie. ook water kunnen geven. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Et ainsi, En zo, lorsque vous apportez à quelqu'un la parole, wanneer je aan iemand het woord brengt, vous lui apportez la je lumière. brengt hem het licht. Voilà pourquoi le Seigneur a dit En daarom heeft que la lumière God, soit. de Heer gezegd dat er licht is. L'homme, De mens. parce que quand Dieu dit Wanneer God zegt que la lumière était bonne, dat het licht goed was, c'est-à-dire ceux qui étaient Dat wil zeggen, dans la lumière degene dat ont in het licht was, ressenti cela. die in het licht waren, ze hadden dat gevoeld. Quand l'homme verra Wanneer de mens que la lumière que tu lui apportes, het licht dat je hem brengt c'est une bonne chose, iets goed is, tu vas les séparer des dan ténèbres. ga je hem van de duisternis Est-ce que vous scheiden. comprenez? Begrijpen we? Vous comprenez comment on aide Hoe quelqu'un? we iemand kunnen helpen. Voilà pourquoi En daarom, la méthode de de punir, methode om te de straffen, condamner, om te beoordelen, ce sont des méthodes archaïques. dat zijn archaïsche methoden. Est-ce que vous les savez? Wisten jullie dat? Les parents au De 18e ouders siècle, in de 18e eeuw, les enfants ne jouaient de jamais kinderen speelden nooit, hè? parce que c'était des punitions. Want het waren straffen. Mais l'homme a compris Maar de que mens had begrepen, ce n'est pas en het is punissant, niet door te straffen, mais en faisant maar comprendre door te laten begrijpen. que la leçon reste. Dan gaat de les er Est-ce que vous comprenez? blijven. Begrijp je? C'est l'attitude Dat is de attitude que nous devons avoir. die wij moeten hebben. Quand quelqu'un est dans le Wanneer péché, iemand in de zonde is, nous devons avoir compatir. wij moeten compassie Nous hebben. ne devons pas Wij moeten condamner. niet beoordelen. Il faut compatir, Je moet compassie lui hebben. apporter Je l'eau moet hem het water et brengen. le séparer En des je moet hem ténèbres. van de duisternis scheiden hebben. Et c'est comme ça qu'il dit, En het is zo dat hij gaat zeggen. nous écoutons ce bruit léger. Wij luisteren naar dat lichte herrie. Parce que qui peut écouter Want wie kan luisteren le tonnerre de naar la de, puissance de Dieu? naar de donder van de Heer. Quand quelqu'un est en colère, Wanneer iemand boos is, sa voix, zijn stem, hein, sa voix augmente. zijn stem gaat omhoog. Il crie. Hij schreeuwt. C'est ça le tonnerre. Dat is de donder. Et les gens autour de lui En de mensen rond hem fuient. vluchten. N'est-ce pas que quand Dieu est descendu au mont Sinaï, Wanneer God kwam op de berg, il y avait le tonnerre. er was donder. Tous ceux qui étaient autour. Zij die rond Avait hem peur. waren, ze waren bang. Mais c'est quand le Seigneur Maar het is wanneer de Heer te parle je praat à l'oreille, in je oren, n'est-ce pas? niet waar? Calmement. Op een kalme manier. C'est là où nous prenons conscience. Het is daar dat we dan bewust zijn. Cet homme qui n'est pas de ces choses, Deze man die niet van deze dingen is, hij houdt van mij. il ne me condamne Hij pas, beoordeelt me niet. mais il n'approuve pas ce que je Maar fais. hij keurt niet goed wat ik doe. Voilà pourquoi En daarom je dois abandonner cela. moet ik dit achterlaten. Quand nous écoutons Wanneer we luisteren les murmures naar zijn gefluister la nuit, in de nacht, quand tu es à côté de ta femme, wanneer je naast je vrouw ligt, si tu commences à crier, als je begint te schreeuwen, le voisin appelle la police. dan gaat de buurman de politie bellen. Parce qu'il suppose que Want hij staat je vast. devait parler calmement. Dat je op een kalme manier moet praten.
que même s'il met l'oreille Dat sur wanneer hij, le mur, il n'entendra rien. op zijn oor op de muur gaat zitten, hij zal niks horen. Parce que quand l'homme et la femme Een man en een vrouw parlent calmement, op elkaar manier praten. c'est qu'il y a l'amour. Dat wil zeggen dat er liefde is. Quand il commence à grogner, Wanneer hij begint c'est qu'il y a des problèmes. te schreeuwen of zijn Dat stem je omhoog verliest. dan gaat hij schreeuwen. Dat is het idee. Dat is geen idee.